oud wie je doet je begon met muziek spelen? Toen was ik 8 jaar. En toen kwam er een man uit Greens, die weer bij dat orkest. En die kwam bij ons thuis. En die zei, nou is er ik en een zuster. Dus vreeg je om mijn haai, welke dochter wil nou eens viool spelen? Nou, en ik was er dus. Dus ik was 8 jaar toen begonnen. En is dat dan een makkelijk instrument? Nee. Nee, en als je lieds bent, of tenminste tolwier, en je moet studeren, dan is dat net een leuk iets, nee. Maar mijn haait heeft het kantoor, 10 uur de keuken waar ik dan spelen, en dan moest ik uren spelen. En als ik dan boete dat uren, de zei, kwam door, het uur is nog niet voorbij. In 28 ben ik hier naar Ljouwt gegaan. Toen had ik les gehad van Pambakker. En toen ben ik getrouwd in 38. En toen had ik een paar hier in het Leeuwarder Orkest. Zie je, dat wie een goede amateur, dat wie het dan net beroeps. Nou, toen kwam de oorlog, toen weer dat oer. Nou, en god, dan mag ik heel goed graven. Dus even zien. En toen, ja, dat weer 44 in de oorlog. Nou, toen ben ik weer begonnen bij een orkestje. Bij Salvatore Sterk. Dat weer dus op Bleeklaan. En toen in 50 ben ik bij Cinema gekomen. En daar had ik spelen tot 2008 jochen. Dus daar had ik zoveel jaren geweest. En ja, ik speelde dus viool bij het Mandolineorkest. En ik speelde bij het 65 Plus Orkest. En ik weer basis bij Cinema en Tolis is bij aan dat. Dus ik weer eigenlijk geen jong thuis. Het is een ontzettend krachtige vrouw. Als ik op die manier 99 werk in, dan ben ik ontzettend blij. En ze werkt altijd heel sportief vroeger. Maar in het spelen is ze er ontzettend bij. En dat was wel heel vaak juist, maar andere mensen is dat ze wat trager worden. Maar dat is bij haar eigenlijk nog amper aan orde. Dat is onvoorstelbaar. Ik zat altijd in het had je nog wel jet, ik wie altijd voort. En ja, dan werd je toevallig wat ouder. Hè? Dan 90 had ik 14 werken in Duitsland. Weet je dat we het kennen, wie in de alle orkesten daar. Nou, dan werd het 94, ja, en ik gaat terug en ik hoop nog dat ik zo wil. Maar soms ben ik nog wel eens aan het mopperen en denk ik, vroeger deed ik dit en vroeger deed ik dat. Maar ja, dat kan je natuurlijk net vergelijken, nee. Nee, dat is logisch. Nee, ken ik net meteen. Ja, ik had op mijn jochend gezeten op de tennisbaan, toen ben ik maar opgehouden. Want dan, maar ja, de zakkendingen vind ik hartstikke leuk. En ik geloof ook dat je daar jong bij bleef. En viool spelen ken je nog? Wat zei je? Viool spelen ken je altijd nog? Ja, ik kan altijd op een stoel zitten. En dan denk ik dat je net zo sfeer, dat kan ik wel... Dat kun je wel horen. Dat kan ik nog wel horen. Goeie. Hey, goeie. Wat ben je aan dan? Ik zet er vlaar omheen. Maar het waait behoorlijk hut en dan zet je om juist omheen. Ja, maar het middenwaar heeft het eilandje. Ik zet het nou weer omheen. Ja. Of de wind is zo'n zakje. Dus, En waarom heel zo'n vlaag in de tuin? Omdat we zien waar de wind komt. Oh, dat is ons net zo lastig hier. Nou ja, maar van dit huis waar ik hier ken. En wanneer ging je de pil naar beneden hellen? Dat is warm. En het het je nog flink zwarmen? Ja, vol mooi hè. Vol mooi. Maar we zitten hier roos aardig op een wien. Ja, ik ga leren leiden van het toer van Enkhuizen. Want jou ben je praktisch in de maar hoor. Ja, daarom. Daarom. De toer van Enkhuizen, ja, je kan hem nou direct net, maar je kent hem wel eens, ja. En heel, je wil eens een flinke zwarm mooi maken? Oh ja.
En wat vind je er dan van als ze op zo'n dag is juist, dan begint het wat harder te waaien. Radio, televisie, iedereen heeft het maar hoe die harde wien. Ja, nou ja, goed, ik heb een hekel aan Hurlewijn. Want ik heb hier dat is hier een boerderij die is door Gien gewaaid. Dus ik weet wel wat erin is. Hè. Die is toen in Stwatten. Dat kwam de wind direct waaid, ja, nou je de toeren en kussen. Toen kwam de wind direct waaid, maar die is helemaal in gewaaid. Ja. Dus ik weet wel wat storm is. Ja. En wie in jou doe in de pleert, hoe dat gebeuren? Nou, ik ben aan het melken en ik zie het in de stad te melken, ja. Ik heb het mooi maken, ja. Mijn vrouw en ben, ja, die moesten vluchten. Ja. Dat ging mal, denk ik. Ja, dat ging inderdaad mal, ja. Dus ik weet wel wat erin is, ja. Maar jou bleef wel gewoon onder de baan heen. Ja, dat is ook ideaal, ja. Ik kan in Friesland net een beter plakje vinden. Nee. Nee. Het bos achter je en de maar vrij, wat wil je nog meer? Ja, en een goed stevig hoes ook dit soort. Ja. Dat heb ik gebouwd naar die storm. Maar rijdt erop dat de waaide pan er ik niet uit. Wat dat dan een keer te wie zal jou net weer te pakken krijgen. Hoop ik niet. Nee.